Ja, Henk van Stee. Vandaag is Lars Veldwijk gearriveerd tijdens de trainingskamp van Spanje. Wat later dan de rest? Hoezo was dat? Nou, het is heel simpel. Lars had een aanbieding gekregen uit Korea. En daar wilde hij graag naartoe. En wij hebben ook de vraag van Korea van kunnen wij Lars Veldwijk overnemen transfervrij? Wij hebben toen dat intern besproken. We hebben toen tegen Lars aangegeven, mocht Derve Soklu bij Sparta blijven, want daar was nog steeds sprake van, dan gaan we daarmee akkoord. Is dat niet het geval, dan gaat Lars Veldwijk gewoon bij ons blijven en dan gaat hij zich aansluiten bij het eerste elftal. Uiteindelijk wist je afgelopen zaterdag, toen Halil Dervişoğlu in de basis stond bij Brentford, dus toen wist je eigenlijk al dat die transfer niet door zou gaan. Ja, nou ja, ik had me vrijdag net voordat we gingen met Lars gesproken. En ik heb hem ook eerlijk verteld, alles hangt en staat bij de uitspraken van Brentford. Nou, en toen heeft hij mij gevraagd, joh, mag ik dan toch nog even een dag blijven? Want anders moet ik op en neer en ik wil toch nog wat afscheid nemen van wat familieleden. Ik zei, Lars, maar hou er wel rekening mee, als Davis ook niet doorgaat, dan moet je komen. Je mag zelf kiezen, zondagavond of maandagochtend. Nou, toen kregen we pas zaterdagmiddag na een telefoontje van Brentford. Joh, luister eens, Henk, hij doet geweldig, we willen hem graag behouden. Daarna heb ik Lars gebeld. Ja, die was daar natuurlijk niet gelukkig mee. Maar ja, ik denk natuurlijk wel in het belang van Sparta, in deze periode nog een andere centrumspits aantrekken. A, is dat veel te duur. En B, je moet hem ook nog eens een keer gaan inpassen. En toen heb ik tegen Lars gezegd, Lars, je komt gewoon terug voor Sparta. Heb je nu niet te maken met een ongemotiveerde speler? Ja, oké. Okay. Maar er zijn altijd spelers die niet spelen, die zijn ook niet blij en niet gelukkig. Ik zit er zo in van, jongens worden allemaal vorstelijk betaald, goede salarissen. En Lars, als hij slim is, dan kan je zeggen, dan gaat hij voluit. En dan gaat hij de komende maanden zorgen dat Sparta in de Eredivisie blijft. En proberen een transfer te regelen naar een andere club. Ja, gaat hij ongemotiveerd, dan ik denk dat niet bevorderlijk is voor hemzelf ook. Dus ik ga er gewoon vanuit dat hij vandaag een beetje kribbig is en morgen ook een beetje teleurgesteld. Maar daarna zal hij toch op moeten pakken. Is het wel zo dat als die ploeg uiteindelijk toch nog met geld over de brug komt, die Koreaanse ploeg, dat het nog door kan gaan of is het definitief van de baan? Nee, op het moment als daar een aardige transfer tegenover staat, dan gaan we weer nadenken. Maar hun wilden eigenlijk alleen maar hun transfer halen. Natuurlijk kan je zeggen, dan zijn we van de loonlijst af, maar daar kunnen we hem nog veel te goed voor gebruiken. En als hij weg zou gaan, dan zou je weer een nieuwe vent moeten halen die een hoop geld kost. En zolang wij nog geen transferbedrag krijgen, waarvoor zouden we Lars Veldwijk laten gaan? Hoe is het met Jeffrey Fortes? Zit daar nog beweging in? Ja, nou, Jeffrey Fortes die heeft een contract getekend bij Sparta per 1 juli. En daar zijn we hartstikke blij mee. Fortes heeft zelf aangegeven, ja, ik zou eigenlijk liever al vandaag naar Sparta willen komen. Ja, wij hebben gezegd, dat zouden wij ook heel graag willen. Maar uiteindelijk is Excelsior die dat bepaalt. En zolang Excelsior zegt van hij mag niet weg, ja, dan houdt het op. Dus er moet echt beweging komen uit het kamp van Excelsior. Dus, maar ik kan Excelsior ook begrijpen, want het is ook een hele belangrijke speler voor hem. Nu weten we dat bijvoorbeeld Karami niet helemaal gelukkig is bij Sparta omdat hij weinig speelt. Zou dat misschien een rel object kunnen zijn? Ja, het klinkt wat oneerbiedig, maar je begrijpt wat ik bedoel. Ja, maar oké, maar dan moet Excelsior zelf daar ook mee komen. Van, wij hebben een aantal spelers bij Sparta, ik ga geen namen noemen, die eventueel de stap naar Excelsior kunnen maken. En als hun dan zeggen, ja, dat willen wij, ja, dan kan je tot een deal komen. Maar dat is nu nog niet aan de orde. Wellicht gaat dat de komende weken spelen. Maar zowel Lars Veldwijk als Karami hebben aangegeven dat ze meer minuten willen maken. Ja, dan kan je ook laten zien op de middel van trainen dat je er gewoon in hoort. Want ja, uiteindelijk zijn alle wisselspelers, die zijn niet blij. En daar ben ik heel blij mee, dat ze niet blij zijn. Maar laten we het maar tegenovergestelde zien op trainingen, dat je er wel in hoort. Als een van de weinige ploegen had je alweer heel snel de zaakjes op orde. Tijdens de feestdagen, waar iedereen aan het feesten was, nou, haalde jij al Pinto binnen, haalde jij al Joosten binnen. Het contract met Fortes, betekent dat je nu dan op je lauweren kan zitten? Nou, dat niet, want mijn collega Kevin Valkenburg die was niet blij met mij de afgelopen weken. Want ook hij heeft met name in de feestdagen gewoon keihard doorgewerkt, waar we heel blij mee zijn. Maar ja, ik wilde absoluut, voordat we trainingskamp in gingen, wilde ik het nagenoeg rond hebben. Dus hier zijn we al 4, 5, 6 weken mee bezig. En uiteindelijk heb dat is uitbetaald met de komst van Joosten en met Pinto.
Eén dingetje nog, Ragnar Agger, mooie transfer. Halil Devizoglu, mooie transfer. En volgens mij staat er ook wel, misschien binnenkort wel een transfer Haroui op de rol. Dus hij zegt dat er veel interesse is. Hoe staat dat en wat willen jullie? Appie Haroui blijft gewoon de rest van het seizoen bij Sparta. Maar in de zomer misschien? Dat kan. Iedereen bij Sparta is de koop als het juist bedrag betalen. Helaas zitten wij in deze situatie. Misschien de toekomst zal dat anders zijn. Maar wij hoeven in ieder geval financieel gezien, Sparta is een hele gezonde club. Wij hebben financieel gezien hoeven wij Appie Haroui niet te verkopen. Wellicht misschien in de toekomst.